zoals wij. Superster. Allee, aangenaam, ik zie Samurai, maar zeg gewoon Sam. Niet te veel speciaals, dan ik gewoon zo simpel of dat kan. Ik heb interesses in muziek, de mensen en de barrel. Dat ik geniet evenveel van de schapen of de barrel. Kwarten in de lijzen, verantwoordelijk voor weinig. Schrijven soms al stom, omdat ik gewoon mijn schrijven op mijn eigen. Mixen al mijn tracks of op de laptop van mijn mokken. En mijn mic staat in mijn living tussen boeken en kooppotten. CD's opgenomen ondertussen doof van mijn katten en de aanwezigheid van vele waterroog. Hij special shit op me, ik zie mijn boenen gaan bouwen. Compresseren van mijn vocals, zo'n kolen dit pro. Mijn raps zijn meestal degene dat de ritme nu niet liever ligt. Een helft ervan is dope, een andere helft heeft veel betekenis. Ze zijn een zware hangster, mijn maten en blaffers. En duik ze van de piece, mijn creatieveling naar buffers. Het is jammer dat ik iemand teleurstel. Mijn crew is eigenlijk morgen gebeurd stijl, maar het zijn er nog die niet speciaal zijn. Dus hoop ik dat je kunt in mijn verhaal vindt. Het is jammer dat ik iemand teleurstel. Mijn crew is eigenlijk morgen gebeurd stijl, maar het zijn er nog die niet speciaal zijn. Dus hoop ik dat je kunt in mijn verhaal vindt. Yo, in mijn vrije tits, ik bezig met wat hip-hop shit. 26 en 8 kilometers van de ribbenwis. Ik gebruik een bus en train voor de geraden pub trainen. Zijn gelukkig dat mijn man wel verstanden van parkeren. Ik heb geen hogeschooldiploma of een neef. Geen ervaring heb gedaan in een gerenommeerd bedrijf. Nog wosten moeten chainen en stinken naar zin. En in mijn vierde jaar, dan moest ik blijven zitten in het Latijn. Frans is even vlotjes, lekker het Vlaams van de vorst. Type Karel die alleen maar het nieuwe kleers morst. Kan geen noten lezen en geen snorken betokkel. Nog toen met mijn hand proberen, garandeer ik je dan brokkel. Ik heb minder skills dan een 2-jarige baby. En ook op vlak van Twitter moet ik bekend dat ik niet heb mee. Ik heb geen smartphone, ik heb mesten met een oude Nokia. Ik draag een pyjama broen die heel niet bij de mode past. Het is jammer dat ik iemand teleurstel. Mijn crew is eigenlijk morgen gebeurd stijl, maar het zijn er nog die niet speciaal zijn. Dus hoop ik dat je kunt in mijn verhaal vindt. Het is jammer dat ik iemand teleurstel. Mijn crew is eigenlijk morgen gebeurd stijl, maar het zijn er nog die niet speciaal zijn. Dus hoop ik dat je kunt in mijn verhaal vindt. Ik weet niet of ik wel hard genoeg zo zeven leren. Ik heb een sixpack en mijn conditie kan wat beter. De laatste keer dat ik sportte was een endetje geleden. De laatste keer dat ik nog ontbeten en ik overheen. Ik heb geen verstand van koken, ik doe alles red en butter. Mijn favoriete kok aller tijden is Dr. Uitkeur. Ik heb minder nooit dan vroeger voor me zat te drinken, ook omdat ik nu heen dat zo tips hier aan van 5 punten. Ik zie niet meer geïnteresseerd in de artikels en gaan zetten. Mary Jane is in mijn leven en verslaafd als sigaretten. Ik zie niet je type die hem bezighoudt met netwerken. En achter die jaren oefening kan nog niet netwerken. Ik hoor geen echte blokker, ik zie niet goed behaafd. In metaalgebruik verwissel ik de heen met de haal. Ik heb geen speciale haven, ik zie juist wie dat ik zin. Het is jammer voor de meisjes die dagen van meer te vinden. Het is jammer dat ik iemand teleurstel. Mijn crew is eigenlijk morgen gebeurd stijl, maar het zijn er nog die niet speciaal zijn. Dus hoop ik dat je kunt in mijn verhaal vindt. Het is jammer dat ik iemand teleurstel. Mijn crew is eigenlijk morgen gebeurd stijl, maar het zijn er nog die niet speciaal zijn. Dus hoop ik dat je kunt in mijn verhaal vindt. Used to skip classes, now I skip breakfast. Now I skip breakfast. Used to skip classes, now I skip breakfast. Used to skip classes, now I skip breakfast. Used to skip classes, now I skip breakfast.